Wat als ik je vertel dat je voor deze prachtige roomijstaart helemaal geen ijsmachine nodig hebt? Deze watermeloen- en limoen-roomijstaart met een oranje bodem doet mij denken aan Suriname. En dit fruit kun je op dit moment ook gemakkelijk in Nederland vinden. Een gemakkelijk fusion recept, een no-bake dessert, lekker sprankelend, zoet en zuur tegelijk en zo simpel. Welkom bij Vera's Lifestyle Wereld. Fusion food is voor mij dé ultieme mix van stijlen. Met zoete gecondenseerde melk roomijs maken bestond al in mijn jeugd in Suriname, maar ik kende dat niet. Bij mij thuis vroren we David of chocolademelk in om schaafijs te maken. Ook erg lekker. Met gecondenseerde melk kun je kiezen voor de no-churn methode. Dat betekent niet karnen in een ijsmachine. Je krijgt geen grote ijskristallen, maar wel zacht ijs. Ik begin met een roze laag. Ik gebruik daarvoor 150 ml gezeefd watermeloensap. De watermeloenpulp zorgt voor grote ijskristallen en dat wil ik nu niet. Ik gebruik een half blikje 200 ml gecondenseerde melk, 1 eetlepel limoensap en een snufje zout. Ik roer het alleen door en zet het dan weg. Dan klop ik 250 ml slagroom tot milkshake dikte. Het kostte mij ongeveer 3 minuten. Voor een extra roze kleur voeg ik 2 theelepels pink matcha, dat is drakenfruitpoeder, toe. Het beïnvloedt de smaak niet, maar is een natuurlijke kleurstof en toont prachtig voor de camera. Klop de slagroom alleen tot stevig en niet stijf, want het heeft effect op het eindresultaat. Spatel het voorzichtig door het sap en melkmengsel en giet het in de vorm. Dit gaat nu 4 tot 6 uur de vriezer in. Mijn vorm bekleedde ik vooraf met plastic folie om te voorkomen dat het ijs aan de randen plakt. Want ik wil natuurlijk wel een mooi gevormde ijstaart. Nu de ster van de show, de limoenlaag. Het zuur van 100 ml limoen zorgt ervoor dat de 200 ml gecondenseerde melk met een snuf zout direct indikt tot een lobbige vla. De limoen brengt het zoet van de watermeloen, de melk en de oreokoek perfect in balans. Bij het kloppen van de 250 ml slagroom gebruik ik een halve theelepel gewone groene matcha voor die frisse kleur. Ook deze matcha proef je amper terug, maar kleurt de taart prachtig bij. Roer dit samen en schenk het over de bevroren watermeloenlaag en druk de oreokoekjes erin. De koekjes zijn de perfecte crunch bij het zachte ijs, maar worden in de loop der dagen wel zacht. Dat is natuurlijk prima. Dit recept kun je rustig nalezen op de website van Vera's Lifestyle Wereld. Daar vind je meer fusion recepten. Ook kun je daar de receptkaarten in je eigen taal afdrukken en opslaan. Dus doe daar je voordeel mee. Na nog eens 4 uur in de vriezer is het tijd voor de grand finale. Kijk eens naar die kleuren. Ik maak het af met wat matcha. Het zoete van de meloen, het frisse van de limoen, de koek. Dit is een feestje voor je zintuigen. Je kunt het dagen van tevoren maken, wat ook heel fijn is. Ga jij dit fusion recept ook proberen? Vergeet niet te abonneren voor meer fusion recepten. Eet smakelijk en tot de volgende keer.